Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag is er een nieuwe Pikachu Toy box aangekomen van de bol.com. En ja, we gaan die samen openmaken. Ik moet eerlijk zijn, ik heb eigenlijk alles al opengemaakt. Maar ik ga het gewoon allemaal aan jou laten zien. Dus, om te beginnen hebben we deze superleuke mini poppet. Dit is een oranje mini poppet. En werkt best wel goed voor een mini poppet is die best wel goed. Dus ik denk dat ik hem deze geef ik een 9. Oké, daar hebben we nog 2 van die mini poppets. Een blauwe en een paarse. Maar die zijn eigenlijk hetzelfde. Dus ja, het zijn eigenlijk gewoon 2 dezelfde. Maar dan in een andere kleur. Ah ja, en dit is het verschil. Dus deze slash deze. Kijk. Mini, medium en dan de 100. Dus de mini, medium, dan zogezegd de 100 en dan de 400 is er ook al. Dus ja, de 400, de Poppita 400 popdingetjes heeft. Hè. Dus ja, dat staat ook al. Maar oké, nu ga ik grabbelen. Deze. Ik ga de andere erbij halen. Het zijn mini poptubes. Ik heb ook een grote, maar die ligt nu op mijn kamer. Dus ik heb even geen zin om naar mijn kamer te gaan. Maar, dus dit zijn de mini poptubes. Luister. Oké, ja, dat is het. En deze. En je kan ze ook terug doen. En deze 2 uiteindes kan je aan elkaar doen. Oftewel, je kan ze ook aan anderen vastmaken. En dat werkt zo. Want dit is aan elkaar vast. Dus ja, dat zijn eigenlijk de mini poptubes. Ik ga deze heel even zo helemaal terug doen. En dan kom ik terug. Oeps. Deze mini poptubes, die geef ik een 7,5. Want ze zijn super leuk om mee te spelen. Maar ze maken gewoon heel veel lawaai. Volgende. De DNA-bal. Deze wou ik echt al super lang. Voor veel mensen lijkt het alsof die vuil is. Of als er lucht uit is. Maar zo hoort echt een DNA-bal. Het is super leuk om mee te spelen. En ook in de auto. Het maakt niet zoveel lawaai. Dus het is echt keigoed voor gewoon zo mee te spelen. Dus deze geef ik een 9. Dan dit mini aapje. Deze vind ik echt wel tof. Maar ik weet niet zo tof. Dat lijkt een beetje op Monkey Noodles. En die zitten hier ook in. Dat lijkt een beetje op Monkey Noodles. Dus ik geef deze een 6,5. Dan deze rugby squishy. Het is een goede squishy, maar ook weer niet, snap je? Een echte squishy zou zo echt zo slow rising. En deze is gewoon zo. Ja, dat gaat direct terug. Zie je? Het is niet dat ik dat terugduw of zo, hè. Dat is gewoon zo.
knijp. Het blijft niet staan, snap je wat ik bedoel? En dan heb ik mijn infinity blok. Ik vind hem super leuk. Hij heeft mooie kleurtjes. En ik kan er gewoon uren, dagen, kan ik ermee blijven spelen. Dus deze geef ik een 9,5. Deze is mijn beste fidget tot nu toe van deze box. Dan gaan we door naar de emojis. Het is een ster-emoji. Hij is echt super cute en echt ook best wel zacht. Emojis zijn gewoon altijd zo. Dus deze ster, die geef ik hem 8. Dan hebben wij zo een katje. Oep. Het katje heeft een snorretje, zoals je kan zien. En hij voelt ook even lekker als een ster. Dus die geef ik ook een 7,5. Dan hebben we een vosje / poesje of zoiets. Kijk, wacht hè. Zie je het? Ik ga het proberen te laten zien, want met licht. Kijk, zo ziet het eruit. Het is een vosje dat ligt. En ja, die is ook gewoon super leuk om in te knijpen. Dus deze geef ik een 8. En dan als laatste emoji hebben we een soort van kwalletje of octopusje. En deze is mijn favoriet. Dus een 8,5. Oké, dan gaan we door naar de Monkey Noodles. Ik weet waar die ligt. Hij lag achter de zetel. Oké. Dus. Eerst de normale Monkey Noodles. Dit zijn de normale Monkey Noodles, maar ik vind deze gewoon zo leuk. Die zijn een beetje sticky of zo. Ik weet niet. Dat voelt gewoon echt kei leuk. Stomme vlieg. Hebben jullie dat hier gezien met mijn oor? Jullie moeten nu eens opletten of dat jullie een vlieg zien in beeld. Als jullie een vlieg zien in beeld, laat het dan weten in de reacties. Deze Monkey Noodles zijn gewoon kei tof. Je kan ze ver uitstrekken. Ze zijn gewoon top. Dus ik geef deze een 9. En dan is er een niet normale Monkey Noodle. Deze is super cool. Unicorn Monkey Noodle. Check. Ik moet scherp stellen op die
wordt scherp. Oké, jongens, ik heb nu de hele tijd een heel stuk zitten op te nemen. Maar ik weet niet of dat jullie dit gezien hebben. Want mijn camera stond op pauze. Heb ik de monkey noodles al laten zien? Zo ja, sorry, want ik ga ze nu nog eens laten zien. Want ik was al juist een hele uitleg aan het doen. En het stond gewoon in beeld. Oh my god. Dus dit zijn de monkey noodles. Dit zijn de normale monkey noodles. En die zijn gewoon super sticky. Super leuk om uit te strekken. Dus ik geef deze een... Wat heb ik nu ook alweer gezegd? Ik denk een 9 of een 8. Ja, een 9 of een 8. Je zult het wel gezien hebben als ik het nog al eens laten zien heb. Ah, zo nee. Dan heb je het nu gezien. Ah ja, en met deze is het ook super leuk om te schieten. Dus ik ga het nog een keer met deze doen. Oh, deze was slecht. Dat is ook gewoon super tof. En dan hebben we geen normale monkey noodle. Waarschijnlijk heb ik het al laten zien. Maar we hebben een unicorn. Check it. We moeten even scherp stellen. Of er juist zo wilde hij het ook niet. Dus dit is de unicorn. En hij is gewoon heel erg lang, zoals je kan zien. En nu alleen maar langer. Ik moet het gewoon schuin houden en achteruit gaan, want dan raak ik meer op beeld. Wow, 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 wow. Die was echt ver. Oké. Nu gaan we naar het volgende. Marble en meshes. Hier zit een leuk verhaal achter, want dit zijn natuurlijk de normale marble en meshes. Met één knikker in en met zo'n zakje en dat je daarvan kan verschuiven. Dat zijn de normale. Hier heb ik er nog een zo eentje. Gewoon zo schuiven, dat zijn de normale. Verschuiven, dat zijn de normale. Dat is een normale. Maar dan hebben we een roze. En oftewel is er iets fout gebeurd in de fabriek. Maar hier zitten 2 knikkers in, zoals je kan zien. Dus je moet zo doen en dan luisteren. Zo. Ik vind het eigenlijk veel satisfying. Zo en zo. Er zitten gewoon 2 knikkers in en dit is niet een grap, hè. Er zitten echt 2 knikkers in. Zien jullie het? Nou ja, er zal wel iets mis gebeurd zijn, maar deze marmelademesjes geef ik een 9,5. Dan de Wacky Tracks. Hier heb ik echt keilang op gewaagd. Luister. Dus luister nog een keer goed, hè. En de andere, deze is een beetje raar. Oh nee, nu maakt het toch wel best goede klikjes. En hiermee kan ik een trap maken. Ik zal het even tonen. Dus ik zal het heel even snel doen. Ondertussen zal ik even praten met jullie. Deze fidget box heb ik eigenlijk besteld speciaal voor deze Wacky Tracks, die Enable en een Needle Ball. Die zat er ook bij. Ik was heel verliefd op die Needle Ball. Echt waar. Maar nu is er iets gebeurd. Mijn papa zit naast mij, dus ik kan het wel zeggen. Ik wilde helemaal horen. Maar ik ben niet vergeten op school. En die is kwijtgeraakt op school. Ik hoop dat jullie mij gehoord hebben. Want dan, ja, dan is het top. Oké, het is de trap.
Ik zal hem ook even met dit maken. Maar met een wekkertje kan je echt alles maken gewoon. Je kan wat wou ik net? Je kan een kruis maken, je kan een vierkant maken, je kan een hartje maken. Je kan een rond maken zelfs. Ja, en je kan nog veel meer. Maar ik heb de trap zelf bedacht. Dus ja, niemand van mij stelen, hè. Zo, een trap. Nog een trap. En het is gewoon heel simpel om het uit elkaar te halen, hoor. Gewoon zo. En nu ga ik een kruis maken. Zo. Hup, hup, hup. Je moet er altijd 2 overlaten, zeg maar. Hup, hup. Naar die kant. Oh, nu doe ik iets fout. Naar die kant. Naar die kant. Zie je? Een kruis. En dan zal ik heel snel voor jullie nog een hartje maken. Zo. Oké, we gaan door naar het volgende. Er zit niet meer zoveel in de doos. Er zit echt niet meer veel in de doos. Dus ik ga grabbelen. Het is Simpel Dimple. Dit is mijn nieuwe Simpel Dimple. Nu heb ik er 2. Want dit is mijn andere. Dus ik zal ze eventjes 1 per 1 laten tonen. En dan mogen jullie in de reacties laten weten of dat deze goed klinkt. En dan deze. Welke vinden jullie het beste? De blauw-roze of de paars-groene? En het gaat niet om de kleur. Allee, ja, dat mag wel. Het gaat om de kleur, hoe dat hij eruit ziet en hoe goed dat hij popt. Dus welke vinden jullie het leukste? Laat weten in de reacties. Nog 3 dingetjes zitten erin. Dus. Deze dinootje vind ik best wel raar of zo. Want wat moet je hiermee doen? Ja, uitstrekken. Maar hier zitten zo van die gaten in. Dus dan kan je zoiets doen. En dan gaat die nek naar achter. Ik snap niet zo goed wat hier anti-stress is. Want ik raak hier juist gestrest van. Omdat ik niet weet wat ik hiermee moet doen. Dus als iemand weet wat je hiermee moet doen met dit dinosaurus ding. Laat het alsjeblieft weten in de reacties. Oké, de voorlaatste is deze fidget cube. Het is een helemaal zwarte. Hij is wel slechter dan mijn vorige, dus kijk, de knopjes zijn anders. Ze klikken wel allemaal, behalve de middelste. De joystick is nog even goed. Deze vind ik gewoon een goede joystick. Aan het raadknopje vind ik gewoon goed. Deze draaibal ook nog. Klik ook nog. Deze draaidingetjes zijn ook nog gewoon goed. En dan deze DJ-ding is ook nog gewoon goed. Voor de rest is alles goed, behalve die knopjes vind ik een beetje, ja, raar. Maar, oké, sorry ervoor dat ik daar juist aan het niet was, maar ja. Het laatste ding. Deze. Het zilveren glitter in. Het is een waterballon. Allee, er zit water in met glitters. En het is best wel satisfying,
Fijn. Oké. De hele doos. Die is leeg. En hier ligt een hele berg. Oké, dus ja. Ik ga de video beëindigen. Ik vond het super leuk dat jullie naar deze video hebben gekeken. Like deze video en abonneer zeker op mijn kanaal. Het is hier kei warm, dus ik ga een wandeling buiten maken. Dus doei!